Ja. Kom maar op. Yes, starten maar. Goed zo. Dit zijn de echte diehards. Kom op. Hup. Goed zo. Manjes is net altijd hun beste dooi, want hij is een zwier week aan en dan, ja, dat is net altijd de beste dooi. Veeg maar aan Bart. Ja, Toch Bart? klopt. Ja, dus, ze just het wel aan die man. Ja, ja, wie is Zwierika? Mooi waar erbij. Verrassen hier. Ja, dat is ik zo. Ja. Kom op, even terug in nog. Laatste secondes. En een minuutje rust. Goed zo, lekker. Zwier? Ja, echt waar. Dat was al lang mee? Nou, ik denk al een jaar of 3 jaar. Oké, en dan nog wel zwier. Ja. Ja, hè? Gek hè? Ja, hoe kan dat? Ja, waar is nou de grootste sportman van dit clubje? De grootste, die staat daar. Hans, hè? Ja. Nou best toch de grootste sporter weer te zijn, maar... Ik ben alle grootste sporter, ja. Ja, klopt ja. Maar dat was net mooi. Ja, maar dat wil ik de rest eigenlijk niet aan. Best ik wel mijn postuurtje natuurlijk, dat ik zeer atletisch ben. Ja. Nee, daar is het beneden. Ja, ik ben beneden. Nee, ik hier werk in Brabant. Oh. En ik hier van tevoren zeg ik ben er net bij. Maar nou, ik denk, het red ik nog. Ik denk, ik word dit even bijwijzen. Wat is dit voor clubman dan? Ja, het is een clubman. Volgens mij bijna al die ondernemers. Al die drok. Want er zit alleen maar een iets te dikke bukje zitten ze in de auto. En bij de Texaco de stapjes even. En dan gaat er een gehaktstaaf in. En daar ben we van nou. Dus dat is nog een appelwin. Net de volle lantefanten. Hup, tempo. Vasthouden. Kom op. Buikspieren aanspannen wel. Top. Kom op. Voetjes op de vloer hoor. Kom op. Doorzetten. Bart, jij gaat nu naar Metjes meetstation. Metje komt er volgens mij al aan. We staan er al te wachten. Ja, meten is weten. Hè? Elke maand doen we nest oefeningen, dus deze meting. Is dit spannend? Ja, het is elke keer weer even een confronterend moment. Soms niet. Meestal wel. Wat is Maar die het is wel gevoel? goed dat we het doen. Ja, wat is die gevoel nou? Nou, ik denk dat ik nog een beetje zwitter ben. Oh. Ja. Dus Hoe komt daarom dat? is het nooit wat spannender. Hoe Ja. komt dat? Ja, daar ben ik wel een paar redenen voor, maar... Dingen vol klappen, Bart. Dat is dus net zo goed. Dat is er ook voor u hier. Ja. Nou, in het begin ben ik altijd heel streng. En dan op een gegeven moment denk ik van, nou maar hier met dwang. En dat wordt altijd wel goed oppakt. Ja. Ja. Zo luisteren we onder daar. Zo luistert heel goed. Ja, deze man wel, maar... Oh, horen net? Dus is dat een oorverhaal. Kom op. En omhoog. Net door de corona zou je wat minder worden. Jawel, hè? Ja. Dan zie je tussenoefening, hè? En dan is het drukker wat al. Ja. En dan mat je wel, hè? En breng langzaam omhoog. Ja, lekker bezig. En we doen wel bootcampjes. Dan gaan we lekker tot het dorp in en dan doen we lekker oefeningen met bankjes of met Mallorca's of van alles en nog wat. En Joert pakken we gewoon conditioneel, pakken de buik aan, pakken de benen aan. 50 seconden arbeid, 24 seconden rust en dan 12 oefeningen. Zitten vinden ze wel lekker, hè? Ja, het zitten vind je wel lekker. Ja, vooral die Sietse, die zit altijd het lauwst. Dus, Komt dit mooiste uit? Ja, dat komt het mooiste uit, ja. Ja, en het leuke is, deze houdt dus de metabolische leeftijd, hè? De ware leeftijd. Kan ik die vertellen, Ties? Wat vind je? Ja, dat mag je toch wel vertellen. Ja? Dus deze man is dus 60. En maar zijn ware leeftijd, jou doen 44 gewoon, hè? 44. Zo. Jonge god, 44. Hallo? En een jonge vrouw, het wordt er weer. Shut het wel, hè? Ik ben helemaal kapot, hè? Ongelooflijk, ja. Dat is toch leuk? Dit is mooi, man. Dit is mooi van Ingrid Rad natuurlijk, hè? Man, hartstikke bedankt. Joet, voor de mooie training. Helemaal super. Yes.